Even waarom komen op de Aroene nacht. In het oosten, zuidoosten, noordoosten het meeste wetter zijn 3 en 6 mm. En hier bij mij maar een hele millimeter. En van de morgen betiet kleert het zo mooi op. En toen kwam de mist en toen kwam de bewolking. Toen kwam het grieze waar en toen werd het echt november. Maar wat een kil karakter en soms zelfs wat hele lichte stoorruim van de morgen. Wel, het waar van de komende dagen, joen en vannacht. Ja, een opklerend waartype eerst. Letter bewolking, temperaturen heeg, 10 over graden. En de wind matig en krachtig en die komt uit zuidelijke richtingen en zuidoost. Meest zuidoost denk ik. En die krachtige wind natuurlijk in het kust- en watergebied. Morgen, een dag met bewolking, maar ik een dag met zinnen. En een dag met hege temperaturen. Wij komen morgen nu tussen de 16 en de 18 graden. En we hebben het dan over 3 november 2011. Een tige warme dag voor deze tijd van het jaar. En de wind, die mag direct nog wijzen, matig en krachtig uit zuid-zuidoost waai. In de joentijd in de nacht werd er wat meer bewolking en dan terug naar de orendagen. Vreed in de maandtijd misschien nog een beetje ruim. Verder komt de zinnen erbij en zo'n 17 graden. Het kind net op. Sneeuw en sneeuw, droeg waar. En dan hebben we het beter als het orenpad van Nederland. Meer zinnen en de temperatuur is nog altijd prima. Op sneeuw zijn 15 graden, op sneeuw zijn 13 graden. Maar we zullen de wind niet meer naar het oosten en noordoosten tagen. Hoewel zwak of matig. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.